Hallo. Ja, ik ben al lang thuis. Maar zoals je aan de tafel kunt zien, hebben Emily en ik even grondig opgeruimd. Hebben heel veel kasten al gesorteerd. Ik heb nog nieuwe schoenen binnengekregen. Weer vintage. Ik zal ze even laten zien. Kijken. Ik ga lekker even douchen. Daarom heb ik al een pyjama aangedaan. Want dan kan ik zo meteen lekker eventjes douchen. Goedemorgen. Ik sta op het punt om weg te gaan en ik bedenk, ik heb de vlog nog niet geopend. Ik was een beetje laat uit bed. Ik heb echt bizar slecht geslapen door het hoesten van vannacht. En ik mag geen codeïne meer, omdat dat niet goed is voor mijn longen. Omdat daar dan de slijm vast gaat zitten, omdat je eruit moet hoesten. Dus ja, ik snap de logica, maar de nachten worden daardoor niet beter, zeg maar. Dus ik heb alles in een razend tempo gedaan, daarom ben ik iets langer blijven liggen. Maar heb ik jullie nog niet opgepakt. In elk geval ga ik nu gauw aan het werk. Zie ik jullie aan het eind van de dag weer. Ik gok een uurtje op 4:30. Dan ben ik weer thuis. En dan ga ik hier eens even in de woonkamer opruimen. En dan gaan we verder aan de slag. Met weekend vieren. Er is Formule 1. Dus dat is fijn. Ja, verder vermaken we ons denk ik wel dit weekend. Auto krijgt winterbandjes. Fijn, want het is al november. En ja, nu staat er eigenlijk niet op de planning. Vooral heel veel rustig aan doen. Nou, doei doei.
Ja, ik ben al lang thuis. Maar zoals je aan de tafel kunt zien, hebben Emily en ik even grondig opgeruimd. We hebben heel veel kasten al gesorteerd. Op wat weg kan, wat naar de kringloop kan, wat op marktplaats kan. We hebben zoveel spullen, daar kan best wat minder. Dus dit stuk is nu klaar. Deze kast is echt bijna helemaal leeg nu. Dat is wel fijn, want nu kon ik dus al mijn knutselspullen erin kwijt die altijd op, onder, achter de kast stonden. Helemaal heel veel beter. Gaan we zo even eten. Ik kan even de vatenzand uitruimen. We eten vanavond even een patatje. We hebben Hong even gevraagd of die voor ons wilde koken. En dat wilde die. Dat is lekker fijn. Dus ik ga nog even de vaatwasser uitruimen. En dan ga ik een hond eten geven, want het is inmiddels al 6:15. Kun je nagaan. We zijn een hele poos bezig geweest. We zijn laat begonnen. Ik denk 4:15 of zo. Zoiets. Gok ik. Ik weet het eigenlijk niet eens. Maar nou ja, met z'n tweeën. Kijken, stapje links, dit, stapje daar, stapje zo, stapje zo. En dan komt het vanzelf wel goed. Nou, het duurt gewoon even. En mijn enorme hoestbui helpen absoluut niet. Dus ja, dat is nog steeds aan de orde, helaas. Het zal ook nog wel even duren voordat dat weer helemaal weg is. Nou, alleen nog even het mandje met bestek en dan is de vaat weer opgeruimd. Ja, even met Ravi een rondje gelopen. Daarna nog bijna een uur met Valerie aan de telefoon gehangen. Dus wel even lekker. En nu ben ik de kwalificatie voor de sprintrace aan het kijken. Dat is, ben benieuwd hoe dat weer zal gaan lopen. Ik heb nog nieuwe schoenen binnengekregen. Ja, vind ik. Dus even laten zien. Kijken. Een paar grijze hoge sneakers. Ik vind ze wel heel leuk. Met een geel accentje. Nou vind ik dat geel niet heel geweldig. Maar ze zitten vast wel heel erg lekker. Tenminste, ze zitten heel erg lekker. Want ik heb ze al gepast. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Hopelijk is daarmee ook mijn probleem voor mijn voeten een beetje opgelost. Want dat werd wel al erger. Dat ik last van mijn hakken kreeg. En van met name mijn teen. Hopelijk is dat nu voorbij. Maar goed, ik ga nog even verder kijken. Ik kijk dus vanavond niet de Masked Singer. Die ga ik morgen dus ergens nog een keer kijken. Want nou ja, ik ga zo dus dit kijken. Dat duurt tot 9:00. Ja, en daarna ga ik wat anders kijken. Want dan ga ik niet nog het laatste uurtje de Masked Singer kijken. Dat vind ik dan weer niet leuk. Laatste half uurtje geloof ik. Nou ja, daar is het dus heerlijk opgeruimd. En daar. Daarvoor ook daar. Nu nog hier bij mij. En de kast van de televisie. Want er zit ook nog een hoop spullen in die naar mijn idee wel weg kunnen. Dus gaan we eens even kijken. En dan gaan we door met de zolder. Waar we een heel eind op willen ruimen. Ontzettend veel puzzels heb ik hier in huis. Die wil ik allemaal verkopen. Want ja, ik vind de puzzel maken 1 keer leuk. Maar ik heb inmiddels nu zoveel puzzels gehad en gedaan. Ook uitgeleend aan mensen. En ja, een beetje is leuk. Krijg ze weer terug. Denk, ik ga ze gewoon op marktplaats zetten. Dus kunnen mensen ze overnemen. Anderen weer blij mee maken, zeg maar. Nou, Max. Tweede in de kwalificatie voor de sprintrace. Ik denk dat dat best oké is voor nu. Ik ga lekker even douchen. Daarom heb ik al een pyjama aangedaan. Dan kan ik zo meteen lekker eventjes douchen. En dan ga ik morgenochtend mijn haar wassen. Omdat ik dat nu was, is dat nog helemaal nat. Maar ik wil wel even opfrissen. Want ik voel me vies en plakkerig. Dus dat ga ik even doen. Maar ik was even alvast, Ravi is alvast naar boven gegaan. En die ligt boven in zijn bed. En ik was nog eventjes wat dingetjes aan het opruimen. Dan is dat ook maar allemaal weer weg. En dan ga ik ook lekker naar boven. Mijn, hoe heet het meegenomen? Mijn switch. En dan ga ik me daar lekker even vermaken. Dus ik zie jullie boven terug. Ja, maandagavond. Maar vrijdagavond heb ik lopen zeppen tussen Jinek. Want daar waren ook vrouwen in het roze. De Formule 1 vrouwen. En die ken ik een aantal van. Dus dat was heel erg leuk. Maar ondertussen was er ook Formule 1 café. Dus daar heb ik een beetje tussen heen en weer lopen zeppen. En daarna ben ik lekker gaan slapen. Nou ja, lekker. Die hoestbuien zou leuk zijn als die eens gingen stoppen. Ik heb er wel genoeg van gehad, zeg maar. In elk geval, ik heb weer een dagje erop zitten. Het is nu maandag. Ik ga deze video editen. Inmiddels zag ik dat er heel veel abonnees bijgekomen zijn. Nog meer dan dat ik vanmorgen had gezien. Iedereen van harte welkom. Leuk dat jullie ook meekijken. Ik ben dus Suus van Vraag het Suus en ben hier gekomen via het artikel in het Noord-Hollands Dagblad. Superleuk dat je bent gaan kijken. En ik hoop dat je het leuk vindt. Laat vooral hieronder een reactie achter.
In elk geval wil ik je bedanken voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat je hem leuk vond. Wens je een hele fijne dag. Als jij deze video 's morgens hebt gekeken. En kijk je 's avonds. Slaap lekker. Mooie dromen. Tot morgen. Dag.